Daar is Marten. Hij rent in de bosk, maar de fiets aan de handen. Het moeske dwaat net te fietsen, want er laat alle keer snieën en het is een beetje glad. En Marten wil net vallen verzeld. Stadig schoot de fiets door de sneeuw. Dat valt net tasjes. Ik moet dat ik nog wat juist weer. Marten is net alleen in de bosk. Ineens strikt er een vogeltje op het paardel. Het is Meine. Meine is een mosk. Somtijden worden ze een beetje brutaal. Hoi, Marten. Is die fiets van jij? Hoi, mooie mosk. Ja, mooie fiets, hè? Fiets doe ik net. Ik ga hem bellen en lucht. En bom dit lucht jou als erop skiest. Alles erop en erooi, hè? Ja, dat zult wel. Maar waarom fietst jou dan net, Marten? Kerst voor fietsen? Zo. Daar lukt niks van. Nou, vanzelfs kan ik wel fietsen. Pas maar op, jongen. Dan zet ik die even snel letten. Marten springt op een fiets. Oké. Hij is een beetje lelijk. Wat meent die mosk wel? Nou, Dat hij net fietsen kan? als de beste. Hij denkt net meer aan de snieën en aan hoe glad het wel is. Hij zet de sokken erin. Ho, Marten. Ho, wacht je op mij. Ho. Maar Marten jet niet. Hij trapet. En trapet. Meine vlucht efter het moeskomen. Hij gaat op een pakje drager van de fiets zitten. Oh, wat gaat dat hut? Als dat maar goed komt. Ze komen bij een kruising. Daar komen de boskpaardjes bij elkaar. Alle beesten van de bosk laten er goed uitzien, want het is gevaarlijk. Wat kan ik goed fietsen net, Meine? Meine, zal ik nog harder? Net hudder, Marten. Doe maar stop je. Er stiert een boert, Marten. Stop je, Marten, stop je. Marten zucht het boord nou ek. Het staat er maar grote letters op. Maar het moeske is er gauw net meer stilstingen. Hij trapet op een remmen. Te let. De fiets begint te schouwen en te glieden. En glieden rucht op een slieder met knietjes aan. Met knietjes die trekt van de andere kant al komen. Marten, dit komt op een kop verkeerd. Daar laait het hele spel. Marten laat boppen op een knietjes en op Meine de mosk. Meine die piepet het uit van de pine. Ze sjuggen alle gestjerkes, samen al giet. De knietjes binnen lilk. Ze roepen. Kun je stom net lezen, stomme moes? Dat staat dan duidelijk van stop. Stop, dit is toch een koorles. Ja, sorry. Ik heb nog zijn. Lokkig valt het mijn matten en de knietjes wel wat ta. Een beetje pien in de holle. Dat is alles. Maar hoe is het mijn Meine mosk? Heten. Zijn ene wjukje hing het hielend als slap. Goed toch het zeer, Meine? Net aankomen, Marten. Net aankomen. Ik kan de wierk net optillen. Zo de stikken wees. Dat weet ik net, Meine. Maar kom maar gauw mooi. Misschien weet de dokter in het beste ziekenhuis het was. Morgen kunnen je me zien hoe het komt met de serie Wjuk van Meine de Mosk. Nou maar lekker koesen en ontmoen.